Trek elkaar voor zorgen aan de karrie in Sluis. Landelijke winkel met bewoning en accessoires. Meubelen en decoratie in de Engelse landstijl. De collectie omvat watchjassen, puffelcoats, lederen en rubberen buitenlaarzen, etc. We staan hier bij Groosman in Sluis bij het Fashion Event. De blikvanger van State of Art, prachtige Porsche. Tijdens het Fashion Event in Sluis kunnen de winkeliers zich presenteren. We hadden eerst rode lopers doorsluis, we hebben het opgeclusterd op 4 podia. Dit is de 5e editie ondertussen van het Fashion Event. Het is ooit ontstaan om wat meer de winkeliers in de kijker te spelen. Ook wij van Groosman doen natuurlijk mee met alle zaken, inclusief de kindertjes die huppelend over het podium vliegen. En de eerste die op het podium muziek